Piekje wordt best. Wist nog dat Kees juist ervoor wie van Beboeloe en Sipke? Want hij heeft Piekje pesten. En dat vonden de beide vrouwen net zo mooi, hè? Maar Kees hier net jongen dat er een grauwe toek op het dik lag. En hoepla! Der luidt er lang uit. Oh, en je nou dus zijn voet heel een dood shock. Goeter. Sipke zal Ulbe de oel opheljen. En hij rent naar Ulbe zijn willig. En Beboeloe? Die Kees, dat had net zo'n aardig jonkje geweest. Denkt Beboeloe bij hemzelf. Maar dags gaat er bij Kees zitten. En Kees is nog potvertrittelijk. Zijn voet docht hem zo zeer. Nou, Kees, jongen, Sipke helpt hulp op, ja? Die zal niet in poortjes zien. Maar nou eerst wat oors. Ja. Kees zucht naar Beboeloe en harket goed. Du hast net zo leer geweest, hè? Tjen Piekje. Kees zaait neer. Nou, Piekje is een heel leer vanke, ja? En dan doe meestal net best op leer. Nee. Zaait Kees nou heel zacht. Maar Kees, waarom dierst het dan? Vol Beboeloe witte. Maar daar jaren ze het wapperjen van Wukken. Onderkant, hier is de dokter. Ropt Ulbe de oel als er onvleeren komt. Ik moet erbij. Waar is die patiënt? En, even later, zit elk om Kees heen te zien wat Ulbe docht maar de zere voert. Kees loekt een bang gezicht. Maar Ulbe praat restig met hem, wielst er het poortje verbindt. Ja, zei jonkje. Ja, hij is goed verstoken, ja. Doe mij zo zeer. Ja, dat maakt mij rest ook hier, niet? Zo, even een verbondje eromheen. Ja, en dan een skofje er net op steen of er net maar rennen. Dat is het beste. En, Sjurnorus, waar stiet daar? Ik ja, dat je weer wierde. En dat Kees vallen weer. En dat Ulbe, zei Piekje zacht. En dan rent Kees maar zijn nieuwe kruk op haar dak. Spiet mij, Pietje. Dat ik die plegen. Ze raad je die dier. Du bist heel lief. Ik zal het net wegdoen. Zullen wij een handje oprennen? zei Piekje. En is het correct nice dus, hè? Ja, wij binnen je krijgt mij. Nou, ik geloof dat nou alles weer in orde is. Ik geloof dat nou alles weer in orde is. Oh, mooi nou. Ja. En dan je dadelijk maar weer lekker sliepen. Doei. Kameraad, maar de praatje.
Verslaan.